presento accetta lì domano a quale si doni risponde in convincenza qualcosa è ma per quello per me è il mio piano si giunge poi suonare finché quello ma rive c'è da fuori Thank you.
ma come faccio? Così. Che riso da malata. Si sente meglio? Sì. Dice tanto freddo, sempre vicino al fuoco. Aspetti un po' di vino. Grazie. A lei. Thank you.
ancor perché lavoro. Chi sono? Amici. Sentirai le tue. Mentre fai le so. Non son solo, siamo in due. Andate da Momus, tenete il posto, ci saremo posto.
sia stupenda. Thank you.
eindelijk iemand die de rekening wel kan betalen. Ja, dat soepzooitje, het stelletje kunstenaars, is alweer weg. Helemaal blij en gelukkig. Maar ze laten mij weer achter met een onbetaalde rekening. Wel de lusten, niet de lasten. Dat is de filosofie van die kunstenaars. Nou, ik heb één filosofie. Na elke lust komt een last. En één last heb ik hier in de hand. Genaamd un conto. Conto. Zou je die even kunnen betalen, alstublieft? Alles staat erop, inclusief de bitterbal en de kaashapjes. Ja. Je ziet er vermogend uit. Wat is uw naam, als ik vragen mag? Alcindoro. Alcindoro, wat een moeilijke naam. Nee, maakt niet uit. Oh, u gaat met euro's betalen? U heeft wel een hele vooruitziende blik, moet ik zeggen. Eens even kijken. Oh, het zijn ook nog hele kleine eurotjes. Ziet u? Het zijn hele kleine eurotjes. Klein geld, maar goed, oké, ik doe het ervoor. En een fooitje. Een fooitje, kan dat er vanaf? Oh, ik ben zo arm. Mijn benen moeten eraf. Ik moet het hele orkest betalen. Oh, dank u wel, u bent zeer vriendelijk. Oh, en de schoen niet te vergeten, hè? Dank u wel. Ja. Ja, die kunstenaars, hè. De rekeningen lopen maar op en de huur begint ook al maanden op te lopen, hè. Maar ja. Ik ben de waard, trouwens. Kees, de waard. Ja. Ik zie het allemaal gebeuren. Het ontstaat allemaal voor mijn ogen. De jeugd van tegenwoordig, het woord verantwoordelijkheid, dat kennen ze niet meer. Dat is uitgestorven als een mammoet. Een dood woord. En die Rodolfo is verliefd op Mimi. Verliefd op Mimi, hoe moet hij ooit voor haar gaan zorgen? Armzalige dichter. En zijn woorden kunnen haar niet beter dichten. Zijn poëzie kan haar niet genezen. Heeft geen nagel om aan zijn kont te krabben. Gooit zijn eigen toneelstuk in het vuur om hem warm te houden. Zijn eigen woorden die hem warm moeten houden. Wat een ironie. En Mimi. Yes, het is zo'n lieverd. Mimi is zo'n lieverd. Zo lief als een... als een... een hertje. Maar zo ziek als een hond. TBC. Weg ermee. Nee, maar in die tijd was TBC een doodvonnis. En hoe moet hij voor haar zorgen? Nou ja, zoals dat met liefde gaat, hè. Bent u wel eens verliefd geweest, meneer de dirigent? Have you ever been in love? Yes? It's nice, huh? Ja, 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 de liefde. Je krijgt een klap van de molenwiek. Een klap van de molenwiek krijg je. En je wordt duizelig en je bent de hele dag vrolijk. En overal zie je haar verschijningen. En je honger maakt plaats voor haar. Haar haar, haar ogen, haar lichaam. Haar stem die als engeltjes over je tong pissen. Nou ja, dat laatste was misschien een beetje raar. Maar dat gevoel wat ik er dan altijd bij heb. De klap van de molenwiek en je leeft op of in een roze wolk. Maar die roze wolk die verdwijnt op een gegeven moment. En dan zie je elkaar weer echt, echt, echt. Tenminste, dat had ik met mijn vrouw. Nee, ik heb een prima huwelijk. Ik nam mijn verantwoordelijkheid. Ook nadat die roze wolk was opgestegen en ik haar weer opnieuw echt, echt, echt zag. Ik hou mijn hart stevig vast. Facile vita al vento, qui non si sente.
geloso, poco collerico, lunatico, di me frutto di pregiudizi, noioso, conciuco.
Zoals dat gaat, en zoals voorspeld, hij heeft haar gedumpt. Afscheid zonder rancune, ja ja. Die schat van Mimi, die engel. Ze weet dat ze doodziek is, maar ze wil hem niet tot last zijn. Maar ja, ik zeg altijd, geen lust zonder last. Maar ja, de tijd heelt alle wonden. Het kunstenaarsvolkje daarboven heeft haar leventje weer opgepakt, alsof er niks aan de hand is. Ze dansen weer en drinken hun misère weg. De hedonistische klaplopers. De klap van de molen was uitgewerkt, zeker. Hij zag haar echt. Echt, echt. En toen kon hij het ineens niet. Geen geld, te veel verantwoordelijkheid. En zij wilde hem niet tot last zijn. En het leven gaat verder. Het leven gaat verder. Het zou de titel zijn van een mooi en cynisch toneelstuk. Wat ik erover zou schrijven. Maar ja, wie ben ik? Ik ben degene die uiteindelijk de rekening presenteert. Uiteindelijk zal iedereen de rekening van het leven moeten betalen. Il conto della vita, om het maar eens in goed Italiaans uit te drukken. Amen. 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 Am
braccio. Entra sul mare, entra sul mare. Grazie, mitigua, stasera un ballo. La danza con musica vocale si sgombrino le sale.
Thank you.
Thank you.